een nieuwe seizoen van Slavenscafé komt eraan bij Omroep BNM. Lara, wat gaan we allemaal doen? Ja, we hebben artiesten, we hebben interviews, we hebben de propsplatenkast, we hebben van alles. André heeft er zin in. Ik heb er heel veel zin in. We zien er klaar voor. Laten we naar binnen gaan en dan gaan we starten. Ja, we gaan naar binnen. Ze is 15 jaar en die heeft al mee mogen doen bij het Liedjesfestival in de Graashoek natuurlijk. En ze won er ook nog en ze is vandaag de gast Janske Strik. Janske, goedenavond. Goedenavond. Welkom bij Vastelovenscafé. 15 jaar meedoen met een liedjesavond en dan nog direct winnen. Dat was toch zeker... Ja, dat ze van tevoren niet verwacht heeft, denk ik. Nee, dat was echt keichic. Had ik nooit van durven dromen. Nee, en eigenlijk is altijd de winnaar van een liedjesfestival. Mocht er nog meedoen met het PNM Liedjesfestival, maar dat was verdicht niet. Kwam zich niet voor een aanmerking, hè? Nee, helaas. Ik ben 15 en ja, de regel is 16 jaar, dus helaas dit jaar niet. Nee, helaas niet, maar de duist wel mee met de TVK-finale. Dan komen we daar nog even op terug. Want we hebben een liedje gezongen, eigenlijk wel een heel bijzonder liedje. En zeker voor zichzelf, persoonlijk en voor de familie, ja? Ja, dat is een liedje, dat heet Dien Vastelovensfeur. En het gaat over mijn opa, Ruud van der Elzen. En die was echt een hele erge Vastelovensfan. En die was ook oud-prins van de Kuushoetkapel. En ja, die heeft eigenlijk altijd met ons vastelovend geveerd. En altijd ja, het stokje overgedragen aan ons. Het Vastelovensfeur heette overgedragen aan ons. En nou kwam Job van Hoof met het idee om een liedje door van te schrijven. En was het de eerste keer dat zich trouwens met een liedjesavond? Ja, dat was mijn eerste keer. En hoe vond ze dat tot Job zich daarvoor vroeg om dit liedje te gaan zingen? Ja, wel heel eervol, maar ja, ook wel, het kwam wel heel dichtbij. Dus dat was ook wel een beetje spannend, maar ja, wel heel fijn dat ik het doorover mocht schrijven. Ja. Zeg maar, dat het doorover heeft geschreven. En wat vond mam en oma ervan toen ze dat ging doen? Ja, dat was natuurlijk allemaal beuken. Ja, dat geloof ik, ja. Het kwam allemaal heel dichtbij in ieder geval, ja. Maar nu is het geweldig gedaan, want hij is gewonnen in de Graashoek. En we zijn blij dat hij voor ons wil komen zingen in ons vaste Vastelovenscafé. Dames en heren, mogen ik nog één ding vergeten, want dan ga je naar TVK. Daar zullen we op terugkomen. Ja. Wanneer is dat de finale van? 3 februari is de finale. En je kunt allemaal stemmen op TVK spatie 10 en dan nog 4004. En je moogt 1 keer stemmen, maar je kunt ook meerdere keren stemmen. Dus, met verschillende telefoons zo tussendoor. Ja, dat dacht ik al. In ieder geval, ik ben blij dat ze hij is en dat ze dat voor ons wil komen zingen. Mogen ik al iedereen een hartelijk applaus voor Janske Strik met het Dien Vastelovensfeur. Dankjewel. In mijn hart doorbrandt een vlamke, voor vastelovend en voor dich. Dat vlamke voor de vastelovend, dat goof zich ooit aan mij. Wie ik aan die warme shower om en met dich die schoene liedjes zong, dan was het echt of er niks anders meer bestond. Het vastelovensfeur, dat sticht me goed, komt 3 dagen vrij. Want al is ze niet meer mee, voor mijn gevoel besticht toen bij als de confetti dwarrelt, neven mijn ogen zwier. Wakker het vuur gans op en denk ik terug wie ik met dich ooit vastelovend heb gevierd. Ieder moment wat we ooit deelden, waar er aan liefde geen gebrek. Op ieder welske, ieder schoenkool, zo dicht bovenop die nek. Niks wat te gek, we deden door en dwaas. Toen zij ze dicht aan die prinsesje was, toen liet mich strollen, dus ik huffel tegen het glas. Het vastelovensfeur,
Aangesloten in het vastelovenscafé Bram Bongers van de Kokend Bolder. Ja, Is het nou goedenavond. Bolder of Balder? Want dat is altijd... Bolder, hè? Bolder, hè? Ja. Anders krijg je ruzie, denk ik, of niet? Ja. Ja, dat denk ik wel, ja. Hey Bram, dit is met gedaan met de liedjes oven Ja. of middag? Ja, ovend. In Lange Bolder. ovend. Hele lange ovend. Ja, in Lange Bolder. ovend. Maar een lange ovend is in vruchttijd afgeworpen, want ik heb de presentatieprijs gewonnen. Ja, de publieksprijs. Het was met volgens mij 4/5 van de stemmen, zeg maar. 80 van de 100, als ik het zo zeg. Ja, dus dat was echt ongelooflijk. Ook als eerste keer. Dus dat had ik nooit verwacht. En ja, het was echt keigaaf om te doen. Dus Ja, en dan heeft ze een liedje gemaakt, Morien. Ja. Was even misschien uitleggen voor de mensen ja, op dat helemaal is, staan en bezig. dat heb ik al vaker gehoord. Dat het is van, wat betekent dat? Het betekent eigenlijk non de ju in het Venlo's. Dus Morien, het woord ook tiet, dat het weer vastgeloond wordt. En door ga je dat liedje al gooien, hè? Ja, het gaat Ja. eigenlijk gewoon over dat het veel te lang duurt dit jaar en dat het gewoon weer vastgeloond moet worden. Want ik denk dat iedereen dat hij in Limburg het leukste vindt. Dus door ga je het liedje over inderdaad. En dan wil ze meedoen met een Bolder met de liedjes. Met de liedjes. Wie komt ze op het idee een liedje wie ons tijdje gaat? Dan zit ze dan op de bank en denkt ze van ik ga schrijven of wie? Nou nee, zeker niet. Het was het jaar daarvoor, P&M Liedjesfestival, dat was in Bolder. En ik was aan het werk met wat vrienden van mij. En toen, mijn kameraad was jeugdprins dat jaar in Bolder. En die zei van, laat die jong de ongeren door met Deenbladen Beer en Lopen eens een liedje zingen. Dus toen stond ik samen met Oete Moord uit Venlo, stond ik de Kriebels te zingen van Bram en Ruud. En ik zing eigenlijk al gans leven vastelovensnummers, ze gewoon voor de lol. Nooit gewoon, alleen maar op mijn kamer, dus nooit op een podium. Dus het was voor mij even wennen met al die mensen voor mij. Maar ja, het was een keivette ervaring. En toen kwam ik boeten en toen stond ik bij de hamburgertent even bij te komen. Toen zei Bart en Manon tegen mij van, die komen ook uit Bolder, hebben vaak zat meegedaan ook met verschillende dingen. En die zeiden van, doe het volgend jaar mee, 14 oktober, liedjes over in Bolder. Ik zei, oh, wat is dat dan? Ik had er nog nooit van gehoord. Dus toen legde die me dat uit, had ik het in de agenda gezet. Ging ik gewoon weer verder met de gedachte van, dat was voor één keer keivet. Toen met de vastelovend zei iemand uit Bokent, zei van, kom zo een keer een half uur een liedje zingen. Dat ik een paar liedjes zingen voor een half uur, waarom ik? Toen zei hij van, ja, dat zoekt keihard goed. Toen dacht ik van, nou, kei tof. En sindsdien is dat eigenlijk een beetje ontstaan dat ik dacht van, zo. En toen meegedaan aan de liedje met in Bolder. Ja, en dat was keigaaf. En dat smaakt nog meer, dat was die de eerste keer, denk ik. Hè? Dat dat was de eerste keer. En toen, het publiek daar en de sfeer en gewoon alles daar is. In Bolder is alles altijd goed. En nou is in de... Ja, precies. Ja, maak maar goed reclame. Nou zien er ook de finale van TVK komt eraan, hè? Ja, zeker. We pakken voor die momenten, mensen kunnen stemmen. Ja, en dat ze net zoals Bolder... Janske. Ik ken ook op Janske... je kent ook op Janske stemmen, maar lever op mij. Nee, grapje. Moet je zelf kijken dat ik welk nummer je leuk vindt. Mijn nummer is leuk. Maar je kunt stemmen naar 404 en dan met TVK spatie 19 in plaats van 10, als ik het niet goed zeg. Dus stemmen alsjeblieft. Oké, geef Bram even een goed applaus. Hij is er met Morien. Daar gaan we weer! Het thermo-ondergoed, dat ligt weer in de kast. Van koude tienden heeft nog en de mens nog last. Het voorjaar zit ons in de bol, dus maak de glazen maar vers vol. Een Morien, het woord ook die, geloof maar gewoon, het is zoiets. Een vastelovend gang met me mee. Van het Neerplein, wie staat op de hei? En we weten niet kunnen snappen. Geef maar met ons eens op de lappen. Maar zo gaat het die jarenlang. Dat zal niet stoppen en maak ons maar niet bang. Ik weet het nog heel goed, ik was nog in de blaag. Mijn elders leerden mij toen nu voor deze 3 dagen. En hiervan kreeg ik genoeg zin. Dan zien veel mensen die ik ken. Morien, het woord ook die. Geloof maar gewoon
met mij. Van het Meerplein, wie staat op de hei en verweet in die kan snappen. Geef maar met ons eens op de lappen. Maar zo gaat het niet al jarenlang. Dat zal niet stoppen, nee maar kom maar niet bang. Dat was een paar jaar terug, als ik nu stappen go. Mijn vrienden dukken in het schienen van de mond. Nou hoe schoon zit er echt niet in. Dus schud er nog maar een in. Morgen Jen, het woord ook die. Loop maar gewoon, het is zo wie. Vaste loven, ga met me mee. Van het Meerplein, wie staat op de hei en verweet in niet kan snappen. Geef maar met ons eens op de lappen. Maar zo gaat het niet al jarenlang. Dat zal niet stoppen, nee maar kom maar niet bang. Nog een keer. Vaste loven, ga met me mee. Van het Meerplein, wie staat op de hei en verweet in niet kan snappen. Geef maar met ons eens op de lappen. Maar zo gaat het niet al jarenlang. Dat zal niet stoppen, nee maar kom maar niet bang. Dat zal niet stoppen, nee maar kom maar niet bang. Vorig jaar was ze al te gast hij bij het Vastenlovenscafé. We zien ze ook druk bij de Jokers op de bühne, bij de Wortelenpin in Blierik. En nu stonden ze bij ons steeds bij ons op de bühne. Marina Klaassen uit de Ruiver, dames en heren, een groot applaus. En natuurlijk ook halve finalist van het LVK. Dus het is spannend of ze door moet gaan naar de finale. Ja, absoluut. Dat is zeker spannend. Ja. In ieder geval welkom. Marina, dit jaar weer, anders steeds niet een halve finale, weer een liedje gemaakt. Wie beschrijft bij dit eigenlijk die liedjes altijd? Ja, mijn pap, Jacques Klaassen en Hannelore en Laurens Winter, die hebben de tekst geschreven. Ja. En er staat ook de link richting het Vindels en Blierikse, want als we Hannelore roepen, dan weten de meesten wel waar we het over hebben. Ja, volgens mij wel, ja. Ja, maar Hai Gerrit heeft er toch voor gezorgd dat ik een beetje de kruiwagen had om op die bühne te mogen staan. Dus daar moet ik zeker niet om bereiken. Hoeveel liedje is dat eigenlijk wat ze nou met een Vastenlovens? Dat moet ik even gaan tellen, maar dat is volgens mij het 13e jaar dat ik ingon dat ik zing. Ik ben als kleine blaag begonnen en nu dit, ja. En dat allemaal in Ruiver eerste stappen gezet in het zingen? Ja, blagen liedjesmiddag op Ruiver, liedjesavond en toen Wortelpin en Jokers, ja. En is er daar in die hobby dus dan verder ook nog iets aan zingen of andere muzikalen? Of is het puur echt voor de Vastenloven? Vooral voor de Vastenloven. Ik vind het zo ook wel leuk om wat liedjes te zingen als ik thuis ben op de badkamer of zo. Maar dat hebben we vooral de Vastenloven. Maar douchen kleuren, wat voor gedachten zit erachter? Ja, dat is eigenlijk een vraag die wil stellen aan Hannelore en Laurens. Maar ja, goed, die zien dat natuurlijk niet. Nee. Maar ja, douchen kleuren, ja, dat kan niet missen met de Vastenlovend. Wat is de Vastenlovend zonder douchen kleuren? Dat kan ze beter vragen, ja. Ja, we beginnen met rood, geel en groen als standaard. En de rest volgt uiteraard vanzelf. Absoluut, absoluut. Nou, we zijn heel benieuwd. Nou, we hebben het meeste, kennen het nummer natuurlijk al. Want het is al regelmatig gedraaid, her en der. En wij zijn al veel opgetrooid de laatste tijd. Ja, zeker. Maar ik ben blij dat ze toch nog even bij Jos Wils komen doen. Absoluut. In ons Vastenlovenscafé. Dames en heren, mogen een groot applaus voor Marina Klaassen met douchen kleuren. Dankjewel.